7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na een ingrijpende verbouwing van 4 weken is de Jumbo in Dokkum weer iepen. Hij hem ook mist? Ja, nou verroerd. Ja, dat is, ik woon bij het bouwwerk, daar ben ik beheerder van en het is mooi dichtbij. En ze brengen dan de boodschappen bij me thuis. En geweldig, de winkel, ja, dat is... Nee, ik heb hem goed mist. Ja, zeker gaan wij het mist. Maar er zijn meer winkels, maar we gaan toch eerst naar de Jumbo. En waarom dan? Ja, compleet hè. Het is netjes, het nodig doet. Ja, je viel hier gewoon goed thuis. Wij hebben natuurlijk wel heel veel gehoord in de omgeving dat ze ons best wel gemist hebben. En we zijn natuurlijk best lang dicht geweest, hè, 5,5 week, dat zijn we eigenlijk nooit. Ja, en dan is het heel mooi om al deze reacties te horen van de mensen, dat ze blij zijn dat we weer open zijn. En dat ze ons ook meteen weer weten te vinden, want dat is natuurlijk ook wel, ja, daar zijn we blij en trots op. Het zal eerst een beetje wennen wijzen voor de klanten, want er binnen wel wat dingen verloren. Ik denk dat de grootste verandering is het assortiment. Dat is nog ruimer, met name verskeukens en dat soort dingen, dat is allemaal nog groter geworden. En ik denk met name de ruime paden, dat hoor ik heel veel. Hè. Gisteravond hadden we de receptie, toen was dat eigenlijk het meest gehoorde assortiment. Dat is bijzonder, de ruimte is bijzonder. En wat iedereen heel bijzonder vindt is natuurlijk ook het klimaat. Het klimaat is anders. Dit is de eerste winkel waar wij alles eigenlijk hebben afgedekt. En dat is wel, dat voel je terug in de winkel. Hoe wie het? Prachtige winkel. En we kregen een bosje bloem en een appeltaartje. Alleen het jammer voor de opstartproblemen. Hè? Want ja, de kassa woont net, de pen werkte net. Maar ja, wij hakken het aan die buis en we zijn gepensioneerd, dus dat doen we net moeilijk hoor. Maar het is een prachtige winkel. Ja, je kan wel wennen hè. Dit is wel heel erg mooi. Ja, prachtig. Gewoon uitstekend. Ik zie de bloem hier ietsje meer kent van mij. Ik ben wel echt een van de bloem. En dat hier nog wel wat uitgebreider kent. Misschien een tip? Het is even wennen weer alles zoeken, maar ja, hoort erbij. Dus, maar het ziet er overzichtelijk uit. En paarden zijn mooi breed. Ook al, het is nou wel druk, iedereen wil het natuurlijk even zien, maar toch kan je makkelijk lopen. Dus dat is fijn. Ik vind het een mooie winkel worden, heel overzichtelijk en zo. Ja, we goed behandelen. Ja, ik vind het allemaal mooi.